Sceptici dachten, hoe lang zal dit nieuwe avontuur van Gordon duren? Maar inmiddels bestaat LA The Voices meer dan een jaar. G-Krant bezocht het voorlopige hoogtepunt, een theatertour voor deze groep. Maar eerst gaan we een week terug, toen de groep nog repeteerde. Het is niet warm trouwens. Doe je jasje. Nee, ik kan niet, dit is perspijn. Jullie tweede album kenmerkt zich door nog spiritueler te zijn. Geloven dit, geloven dat. Ja. We hebben je ook gezien, je gevolgd op je pad naar God. Ben je ook van binnen veranderd? Ben je van binnen spiritueler geworden? Nou, ik ben zeker veranderd, ja. Ik bedoel, dat programma Op zoek naar God heeft wel mijn leven veranderd, ja. En, in hoeverre? Ben je aardiger voor ons? Iedereen is gelijk. Pitchy, mooi gezongen zo net. Oh, dankjewel. Ja, het valt me op dat jullie live spannender klinken dan op de LP. Echt waar? Vind jij het zelf nog spannend na anderhalf jaar? Oh, absoluut. Je had het zing al vaarwel gezegd. Ja. Ik was eigenlijk al helemaal klaar met het zingen. Ik vond het nog hartstikke leuk en ik had nog steeds zangles. Maar qua proberen door te breken... Dat zag ik niet echt meer zitten. Dus. Je pogingen werden niet beloond. Nee. Ik had echt een single uitgebracht die heel erg was geflopt. En ik heb het geprobeerd hier en daar op te nemen en zo. Maar dat mocht niet lukken. Dus toen had ik zoiets van, nou, misschien is het niet voor mij weggelegd. Soms in het leven raak je even verdwaald. Met vallen en opstaan. Ik ben sowieso door een prachtige fase in mijn leven aan het gaan. Ik denk dat alle mannen van rondom de 40 dat kunnen beamen. Dat iedereen dat wel heeft. Dat je toch over bepaalde zaken anders nadenkt dan dat je voorheen deed. En dat heb ik helemaal gehad. Het begon eigenlijk met het programma 24 uur met. Waarin ik dacht, waarom doe ik nou eigenlijk altijd wat andere mensen van mij willen? Waarom doe ik nooit eens wat ik zelf wil? En als je dat programma ook terugkijkt, dan zie je ook dat ik alles wat ik daar heb gezegd ook aan het doen ben. En ik ben uit de toppers gestapt, ik heb mijn eigen weg gevolgd. En dus Loop naar het licht is daar een voorbeeld van, dat liedje wat ik schreef. Ja, ik geloof gewoon dat als je ergens voor gaat en dat je ergens ook in gelooft, dat het ook lukt. Je hebt een soloalbum gemaakt. Ja. Welke tijd vind je leuker? Toen je zelfstandig ondernemer was of onderdeel van deze groep? Absoluut dit. Ja? En waarom dat is dat ik toen ik in die zelfstandig onderneming zat, zeg maar... voelde ik me eigenlijk, net na Op zoek naar Jozef en net na alle musicals en zo, een beetje verloren in mijn eentje. Ja. En dan ben je in één keer niet meer deel van een geheel, maar dan sta je echt in je eentje alles te doen. En dat was ook voor mezelf een wat mindere periode in mijn leven. Dus ik voel me veel gelukkiger. Sinds anderhalf jaar ben ik alleen maar veel gelukkiger geworden. Mede door deze mannen en mede doordat ik... echt doe waar ik van hou. Nou, ik sta ervan te kijken hoor. Ja, dat snap ik. Maar ja, als je daarin zit, ga je dat niet vertellen. Nee. Dat is nooit een interview. Dat moet je eerst bewerken. De nacht behoort aan ons. Blijf je vanavond dicht. Dat was het album, nu de theatertour. We zijn er volgende week vrijdag bij. Gezellig. Week zaterdag. Zaterdag, ja. Voor een lege zaal. Zo lullig als je langs de rode loper en er is niemand. En dan is het een jaar na jullie Carré-concert. Ja. Dat was nogal groots. En voorliefde voor Bombast. Kan het nog verder? Het kan zeker verder. Ik bedoel, als je... Kijk, Carré was voor mij gewoon het neerzetten van de band van... Wat wil ik laten zien? Waar willen we heen? Dat was eigenlijk al een soort hoogtepunt. Ja. En als je ziet wat wij... Kijk, in een theater met 50 man orkest, dat gaat niet lukken langs in Nederland. Maar nu met 17 mensen, dat is fantastisch. Ik bedoel, het gebeurt ook tegenwoordig niet meer. Het is crisis, de zalen zitten half leeg en noem maar op. En wij hebben gewoon volle zalen... hebben groot succes en daar zijn we zo trots op. Noem eens highlights van jullie theatertour. Ik vind
de solo's toch ook wel heel erg leuk. Het viel me al op bij jullie eerste concert in Carré. Er is voldoende ruimte voor solo's, voor iedereen. Dus wat dat betreft komen jullie persoonlijk er niet bekaaid vanaf. Nu nog meer solo's. Solo als in een heel liedje in je eentje staan. Vroeger was het zo, dan toerde je om een nieuw album, een nieuwe LP te promoten. Maar de CD's hebben al succes. Dus het klokje stilgestaan staat. De albums hebben al succes, toch? Waarom toeren jullie dan? Nou ja, om natuurlijk goed te komen aan de fans. Ik bedoel, mensen willen ons zien. Ja. Ik denk, LA is ook echt een beleving. Ik vind ons eigenlijk veel beter live. Ik bedoel, op de plaats zijn we ook te gek. Alleen, live is er iets magisch. Er gebeurt iets. Er is iets met onze stemmen. Wanneer dat samenkomt, jongen. Ik heb soms gewoon tranen in mijn ogen. En dan denk ik, ja, dan zitten we naar al die programma's te kijken. The Voice en X Factor en weet ik wat. En ik heb het gewoon. Ik heb ze gewoon geselecteerd. Ik heb gewoon 4 waanzinnige stemmen. Cynici dachten natuurlijk, 1,5 jaar geleden, wanneer komt de eerste ruzie tussen Gordon en zijn 4 mannen? Wat is er gebeurd? Het gaat allemaal zo goed. Heb je ze getemd? Of? Nee. Ik denk dat het een soort wederzijds. Ten eerste zijn zij ontzettend blij en dankbaar dat ze die kans hebben gekregen. Ja. En dat is natuurlijk fantastisch, want ik bedoel, jongens hebben allemaal hard gevochten voor hun carrière. De ene was werkzaam in een musical, de ander stond in een dinnershow. De ander was helemaal gestopt met zingen Richie. En die krijgen dan ineens zo'n kans om met mij, zeg maar, zo'n prachtig project in te gaan. Die zijn tot in lengte de dagen dankbaar dat ze dit kunnen en mogen doen. En ik ben andersom weer heel dankbaar dat ze hun talent met mij willen delen, omdat het vervolmaakt eigenlijk mijn hele visie op wat ik met die groep had. En ja, er is geen ruzie, er is nog geen onvertogen woord gevallen. Het is een soort broederliefde die we hebben onderling. We begrijpen elkaar, we spreken alles uit. Het is eigenlijk alles wat de toppers. Ik denk dat we met z'n allen besloten hebben dat er 1 kapitein is. Ja. Dat sowieso. En die heet? Gordon, ja. Natuurlijk. En dat je ook beseft, dit is een groep. Dus we moeten zorgen dat die groep het belangrijkste is. Dus niet altijd je ego. Maar hoe kom je dan aan dat ruzie maken image? Ik denk dat het ook heel erg uit zijn verband getrokken is. Het is ook wat mensen hebben opgeschreven. Wat mensen over mij hebben verteld. Vooral collega's. En ja, ik denk dat ik van het imago wel af ben inmiddels. Ja. Ik ben eigenlijk gewoon een heel vredelieve mens. Ja. Ik weet alleen wat ik wil. En soms ben ik. Ik kan heel streng zijn, ook in de groep. Maar dat wil niet zeggen dat ik een hekel aan je heb. Of dat ik boos ben. Ik wil gewoon dat iedereen minstens net zo inzet heeft als dat ik heb. Het kan toch wel eens gebeuren dat de ene A vindt en de andere B. Ja. Hoe lossen jullie dat dan op? Nou, als de ene die A zegt Gordon is, dan wordt het gewoon A. Zolang als ik leef, geloof ik in mijn eigen weg. Er is iemand die mij vasthoudt, die precies weet wat ik zeg. En met de weg soms uit de doos, en is het einde niet in zicht. Wordt dan niet te hopeloos, maar overal altijd maar weer. Het Songfestival. Ja. Ja. Het was je kans om het beter te doen dan met de toppers. Dat weet ik bijna wel zeker. En we hadden ook een waanzinnig nummer. Ik had het heel erg op het Songfestival. Want ik dacht meteen, oh leuk, eindelijk het Songfestival, yes. Het is eeuwig jammer dat niet door is gegaan. Maar het is een eigen keuze geweest. Ja. Maar ik heb het wel feilloos aangevoeld dat ik het niet moest doen. Wij hadden op een gegeven moment het gevoel, oh, het is het niet. Dat had Gordon. Ja. En het was 's avonds laat, we hadden een borrel op. En hij zegt, ik heb zo'n slecht gevoel. Dus zeg het toch af. Ja. Dat was mijn primaire reactie. Het moment dat John de Mol
werd aangesproken, toen dacht ik, ken John lang genoeg, die gaat natuurlijk zijn eigen mensen daar neerzetten. En zijn eigen uitgeverij en zijn eigen dit en zijn eigen zus. En moet hij helemaal zelf weten. Dat begrijp ik ook wel. Dus dan hadden wij ook geen schijnkans gemaakt. Dit jaar is het toch heel, wordt het heel anders. En ik denk niet echt dat dat iets voor ons was geweest. Want? Oké, ik weet het niet zeker. Maar volgens mij moeten ze allemaal verschillende nummers gaan zingen. En dan battelen tegen elkaar en zo. Ja, ik wil niet arrogant klinken. Maar ik denk dat LA The Voices dat stadium wel een beetje gepasseerd is. Het zijn fantastische zangeressen en zangers. Ze hebben geweldige dingen kunnen ermee gebeuren als ze het goed aanpakken. En ik kan ze alleen maar succes wensen. Ik weet hoe leuk het kan zijn. En wij hopen natuurlijk stiekem dat in 2013 de Tros ons gaat bellen. Dankjewel. We zijn er volgende week bij. Tot ziens. Is het een all-gay crew? Ja. Gordon. Ja, goedenavond. Veel te zeggen. Het was erg goed. Vond je het leuk? Ik had er vertrouwen in. Remco en Roy ken ik al zo lang. Ja, ja. Maar Gordon, even aan jou. Volgens mij heb ik jou nog nooit zo gelukkig gezien als met deze groep vanavond. Ja, dat klopt. Ja. Komt het door de jongens? Komt het door ons? Dat komt door de jongens. En dat komt natuurlijk ook door het publiek wat we krijgen. Ja. Maar dat hebben we denk ik volgens mij allemaal. We zijn allemaal zo vis in het water. Ja, allemaal intens. Ik voel me echt intens gelukkig met hun. Ik ben zo trots weer vanavond. En als ze een nummer staan te doen en zo, nou, kan ik wel huilen. Zo mooi vind ik het. Remco, jij kreeg een fantastische ovatie. Nessun Dorma heb ik nog nooit horen zingen door jou. Nee, dat klopt. Dat is nieuw, speciaal voor deze show. Dat was je grootste geheim. Was dat mijn grote geheim? Nou, ik denk het wel. Nee, het moest nog even een verrassing blijven. Maar het was wel leuk, ja. Ja. En Roy, jij bent de grappenmaker kennelijk van... Is dat zo? Ja, volgens mij wel. Nou ja, ik hou van een grapje, ja. Dat klopt. En Richie, waarom geen New York, New York? Dit is toch ook Big Band, wat ik weet. Ja. Dat is wel leuk voor mij, hoor. Gordon, dankjewel. Ik ben benieuwd wat dit jaar nog gaat brengen. Ja, wij verheugen ons op dit jaar. Heel veel in ieder geval. Jeroen, een jonge hond als jij. Mm-hmm. Wat moet jij met LA The Voices? Wat ik met LA The Voices moet, ongelooflijk genieten. Ja? Ja, ik heb echt enorm genoten. Celine Dion covers, John Farnham covers. Ja, lekker. Ik heb stiekem wel eens naar je gekeken. Je zat twee rijen achter me. Ja. Je zit op je stoel te wippen als een klein kind. Ja, ik denk toch, als je terugkijkt naar heel veel dingen die ik doe, dat het altijd ook met mijn eigen fan zijn te maken heeft. Of dat nou een Lisbeth List is met een prachtig theaterconcert, een Ramses, een ode die we brengen, So I Think You Can Dance, of LA The Voices. Ik moet er zelf ook van houden. Ik moet er zelf ook verliefd op zijn. Mm-hmm. En hier kun je toch alleen maar blij van worden. Tot ziens! Dag. Dank je wel.